Een lege grijde bij de pleats van de Tamsma's in Jannem. 180 beesten ben verlengd door de botulisme-bacteriën. Het is een ziekte die het vaker voorkomt, maar dan vooral bij vogels. Botulisme is in de melkveehouderij een stuk minder bekend. Op de pleats hier achter mij staan er dus 180 kei die het of aanmaken of gaan binnen ons besmet worden met botulisme. Dat is een bacterie die ontstaat uit een kadaver van een rood, van een moes, die het in het voer van de beesten zitten had. Die bacterie verspreidt heel gauw door het voer heen en het is ook griezelig besmettelijk. En als je daar eens een kool van eet, dan heb je kwalijk een kans. Er is een vaccin, dat wordt ik wel broekt, maar in Nederland net een heel soort. Want zo'n uitbraak van botulisme is heel zeldzaam. Zo'n 10-20 melk- en slachtveebedrijven hebben alle jaren te krijgen met de ziekte. Als de kei besmet binnen met de bacteriën, is er geen reden meer aan. Verschijnselen die je bij rundvee ziet is verlamming. En afhankelijk van het type toxine wat er is, begint dat ofwel bij de tong. Dus dat dieren slecht kunnen slikken, slecht kunnen eten. Of in het geval, als we het om type D zouden hebben, verlamming van de poten. Dus dat dieren van de benen gaan, dus dat ze niet meer kunnen staan. Hoe de kei nou krijgt besmet rekken binnen, dat is nog net bekend. Naar alle gedachten zou het in het voer zitten ha. Tak hem wieken, maar het meer duidelijk worden hoe de oorzaak.